wie bouwden ze die bussen tot rolstoelvriendelijk? Want dat worden dit niet helemaal niet. Nee. We hebben toen, dit is de enige Zuidoosterbus die we toen gebouwd hebben. De andere waren er ook nog zo in lopen. En we hadden hier nog, even kijken of ik hier ook ergens bij heb staan. Hier die bussen, een Mercedes-bus en een Fiat-bus, die hadden we er ook nog zo bij. Dus dan deden we ook alles vakantieritten doen met de kinderen en ja. Wat heb je leuk werk gehad? Dat was heel mooi werk. Ik heb in mijn leven van alles gedaan, maar toen ik daar begon te zien, dat was de beste keuze geweest die ik ooit gedaan heb. Ik heb nu nog een kameraad al bij fietsen en die zei ook, als je het nog een keer moest doen, ik het wel precies hetzelfde over. Kijk, en als je dat kunt zeggen, dan heb je een mooi werkleven gehad. Ja. Ja, echt en dat was ook zo. Kreeg je er ook veel van terug, van de mensen die het ja, echt wel. Ook mooi was dat. Ja? Ja, met zijn kinderen ook. We vonden dat prachtig. Ik moest ze 's morgens de werkplaats brengen. En dan zei ik zo in de bus, wie had er een dikke knip? Ik zei, dan gaan we naar de bakker toe, dan gaan we brood er even naar de Efteling. En dan moet je nog, en dan zie ik al 24 jaar thuis. En voor een maand terugkomt te meten, kom, wanneer gaan we naar de Efteling? Ik zeg maar ik ook nou nog de bus halen. Maar dat vergeten die niet, als je die kinderen zulke dingen zo... 24 jaar geleden? Dat ik gestopt in mijn werk, ja. Dat ik gepensioneerd. En dat weten die dan nog? Die weten dat, nee maar dingen die je kinderen, dat is zo verpand. Dat als je die iets vertelt of zo, en dan merkt ook dat ik had gezorgd heb voor die kinderen, dat kreeg ik al op de klaar als ze op een gegeven moment zo te zeggen, we hadden rennen in de bus. Hij heeft veel verstand van auto's. En toen zei een collega van mij, ik wil dat iemand bij je opletten, die staat we hadden half automaat die bussen. En toen kwam hij even een smid, de bus in de versnelling. Weet wat. Dus bij mij mogen ze dat allemaal een keer doen. Dat had hij ook gedaan, dus ik val hem bij de pols. Ik zeg, gaan we niet meer doen, hè? Nee, zei hij, keer erop, word je weer zo pakken. Oh nee, hebben we afgesproken. Nou, en op een gegeven moment, als je met zo'n jongen zo praat, die doen alle vrouwen, daar werk ik zo fijn met haar. Ja. Wat dat betreft, mooi werk gehad. Mis je dat nog wel eens? Jawel, ja? En vooral die gezelligheid. We hadden ook een mooi ploegje van chauffeurs wat hier staat. En ja, dat werkte heel goed. Mannen in stofjassen? Ja, we hadden al stofjassen met rijden, wasrijden. En ja. Ik zie nog een sabel. Ja. Ja, maar dat zeg ik verder niks. Dat is gewoon voor de sier. Oh, voor de sier. Ja. Nee, gedacht... Je ziet onder de wapenen geweest vroeger. Ja, maar niet zo. Ja, deze ook is meer zo van de Indonesiërs die we toen op vakantie geweest. Ah, oké. Dus daar komt wel meer vandaan. Oh, die foto's, dat is ook in Indonesië? Ja, Indonesië kunnen we dat hier ook mee denken. Maar wat stond je nou door linksboven te doen op die foto? Ja, houdt ze met zo'n slang in de nek. Oké, traditionele... Ja, dat doen ze er allemaal zoiets in, ja. En dan... Kijk hier zitten. Ik heb wel eens gehoord van mensen die boa's doen, maar dat worden dan van die dingen met veren. Maar nee, dit was wel een echte, ja. Maar dat heeft toch wel indruk op ogen gemaakt, anders zou je niet nog zo'n huksje hebben met... Nee, daarom. En ik vind ook altijd, als je iets zet, dan zeg ik, oh, dan kunnen we daarvan maken of dan kunnen we daarvan maken. En dan zitten we bezig, je moet erover nadenken. En dan blijft het toch een beetje actief. Hè. En opa is trots op zijn kleinkinderen. Ja. Lisa hebben we al ontmoet en Kevin is die had ik toch zo'n afdeksje gemaakt. Ja. En dat deden ze altijd op het podium een beetje dingen. Toen had ik daar die naam zo voor gezet. Op dat podium deden ze altijd... Je weet waar zo'n klein kinderen werd. Hoeven ze voorstellingen van opa en oma. Ja, dat was gewoon... En, trouwens, komt toch nog wel eens post binnen? Ja, het zit tegenwoordig niet meer zoveel. En je ziet Emus met humor en je ziet van de spreekwoorden. En dat combineert je dan met de appel valt niet ver van de fiets. Bij vlagen ben ik geniaal, alleen is het nu windstil. Nou, dat zou ik vertellen, vroeger deed ik meer van die dingen zo maken. Hè. En toen waren 50, nee, wat was dat met? We hadden toen die kinderen gemaakt. Ik weet niet meer waar. Nou, over die tegels, weet je wel. Ja, wat is dat? Die hadden de kinderen toen gebruikt, wat was het toen met de Sinterklaas. Nee, met een van de jubileum of zo. En had hij een heel ding gemaakt. Toen kreeg ik dat allemaal terug, die tegels. Oh, je was met 50 jaar getrouwd. Oh. En allemaal die tegels, die jongen die ook met me, die hebben me geleend, weet je wel. Ja, die hebben nog een aantal leuke bedacht. Ja. Maar daar had ik ook nog wat te goed van hem. Want ik had vroeger, deed voor streek uit met die jongen,
was op school en dan had ik deze teksten zo had ik zo een keer gezet. Hè. Als Perry was toen zo'n mannetje. En toen vroeg hij, wie kan er hier rijmen dichten? Ik zei als Perry. En die noemde die dingen op. Dus die kwam tussen onze pap weinig in wie gezet. Kijk, en dat soort streek moet erin believen, vind ik. Toos, volgens mij is het met hem nooit saai, of al? Nee, Nee. daarom heeft hij hier buiten wat te doen, hè? Ja, maar goed ook. Oh, dus af en toe kan ze hem heen naartoe verbannen, hè? Zo Ja, van... ja, ja. Nee, want dat doet hij zelf. Nee. Nee, maar dit is wel een leuk huksje. Ja, dit is ook... S'avonds, want ik hou van een beetje rust en dan pak ik een boek en dan ga ik lekker s'avonds hier zitten. Het is heerlijk rustig. Oh, ja, en dan is het in plaats van een man cave even een woman cave. Ja. Ja, dan maar zit- ik vraag ook toestemming, hè? Oh ja? Ja. Dan krijgt ze de sleutel. En dan zit ze hier met een buksje en dan zit ze met die leuke sokjes. Ja. Zit ze hier op de tafel zoeken. Ja, we hebben niet voor niks zo'n stevige tafel er neergezet. Dat moet Kijk. kunnen. Ja. Kijk. Maar toch wel Hey, tegen. ik moet even iets... die bloemen, dat waren geen die zijn Montbretia's. Montbretia's. Ja, Oh. niet die lipstickplanten, Ja. maar Het de is geen Montbretia. Ja. Bombretia. Montbretia. Montbretia. Ja. Nooit vergeten, wat? Want ik denk, ik zeg iets fout, maar door verfilmen allemaal. Oh, die best nog even snel gewoon Ja, nee. googelen of het internet opgegonnen. Oh. Hier, boeren. Oh, ik dacht dat we kraken, maar dat is dat. Ja. Het zit er nog wel erboven, Toos, maar een af en beetje toe... achter. Ja, dan duurt het even voordat het... En een echte chauffeur heeft natuurlijk ook nog een wijsheid en die moet ik een beetje tot aan het einde bewaren. Aan hardlopen heeft men niks, men moet op tijd vertrekken. Oh, je hebt het ding gelezen. Ja, dan. dat heb ik er binnen. Wat wordt er, Sander? Is er nog een trigger? Ja, kijk, Sander. Oh! Die is leuk. Oh! Die moeten we dichtbij. Otersum in Durpke en dan is die Nee, eronder. het prehistorisch weerstation. Bovenkant steen verkleurd, dan regent het, schommelt de steen, dan waait het, wordt de steen warm, dan schijnt de zon. Is de steen wit? Als de steen wit wordt, dan sneeuwt het. Ja. Goh. Nee, dit is dat van Ottersum, de kerk, het gemeentehuis. En dan dit is van Beheerpalm en de Meulen. Maar ik toen in de coronatijd heb ik dat een beetje op de zolder zitten doen. Ik kon toch niks doen, heb ik dat zo allemaal in het hout gebrand. Zo. Nou, dan heb je toch nog iets nuttigs gedaan. Ja, die tijd, wat dat betreft houdt het je toch zo slecht. Want ik bedoel, we konden eruit lopen en fietsen. Dus eigenlijk hadden we nergens geen moeite met wat dat betreft. Maar alleen ja, dat de kinderen zo niet mogen komen. Hoor. Ja, dat was voor heel veel mensen. Ja. Sorry? Dat is voor de mensen die achterop komen. Nee, dat is voor als die extra's hier in die boom zaten. Dus toen dan knap zijn waar ik zal dat ding er neer gaan gesloten met een keer tegen. Nee, Gewoon zo. Weet je wat dit betekent? Nou. Nou, dat onze cameraman dadelijk een rondje gaat geven. Oh, ja, dat is zo. Ja, Dat is hier in Limburg. Sander, hoor. het is 2:15. Dat is een mooie tijd. Is dat te vroeg voor de vrijdagmiddagborrel? Nee, eigenlijk niet. Nee, hè? Eigenlijk niet. Vroeger deed ik nog wel eens eerder. En langer door doen. Ja, het is overal op de wereld wel een keer borreltijd. Hè? Dat vind ik. Rond dit moment. Ja. Hier had ze niet uitgekeken. Ja. Die dingetjes door op de, tot slot, hè? Die dingetjes door op de vensterbank. Wat Ja. zien dat? Dat zijn allemaal van die elektromotors en die aparte dingen. Die had ik er zo liggen, die heb ik zo even neergezet. Ja, dat vond ik ook geinig om dat te doen. Dus het heeft verder geen betekenis, maar nee, dat... En wanneer komt dit op de televisie? Ja, ik weet niet. Moeten we dit uitzenden, jongen? Nee. Nee, ik denk wel dat... dit mogen we de mensen niet onthouden. Het rariteitenkabinet, zoals Toos zegt. Ja. Ik vind het een aaneenschakeling van bijzondere dingen Ja. met allemaal een verhaal. Hé, is dat nou een bakkershuisje door? Ja, daar ligt het wel op. Van een bakoven. Ja, een bakoven. Ja, daar heb ik een soort kelkje onder gemaakt en ja, daar zit ook van alles. Dat, Ja, dus is de... Een watermeulen. ja. Ja, ik weet eens even kijken of Werkt het ook? Ja, dan moet ik even kijken. Eén van de twee die doen, want ik heb er ook een die liep hier langs, maar die pomp die doe ik niet meer. Dan moet ik even kijken of dat nog... Of dat nog... Nee. Nee, dat kan ik niet meer. Oh.
Nee, die deed dus wel, maar op een gegeven moment, ik heb daar zo'n put in liggen, daar liggen die pompen in. En die krijgen er niet allemaal uit en die doen het op een gegeven moment niet meer. Dus kijk. Ja, maar hij draait nog wel. Ja, hoor, dat ding loopt op zich wel dicht. Een fluitketel. Ja. Geweldig. De meugst er trots op zien. Dankjewel. Wist je dat ook? Jawel, ik vind het wel mooi. Maar het gaat er niet om bezig te zien. Hè. En ja, doe je dat hier een beetje klungelen. Ja, maar ik zeg ook altijd, als ik iets lig, dan denk ik van, oh, dan kunnen we dit van maken of dat van maken. En dan zoals ik altijd een beetje bezig. Dus, Jij hebt ook zo'n cupje wat nooit stilstiet. nee. Nee. Ja, altijd aan de gang. En dat is ook het beste. Dat je met de hand op werkt en er over normaal denk ik. Ik zeg, dan zie je het toch al bezig. Ja.